We zijn aangekomen in Veenwouden. Daar brengen we een bloemke bij Greta. Die is opgejoend door Hilde. Ze halen iets niet krijgen. Dat is natuurlijk een vreemd in deze die bijzondere tijd, om zo maar te zeggen. Bloemke van de Vrije Piraten en RTV NOF. En het wordt onbeheerd door Hilde, dat is Bloemenboutique. Echte bakkerij de Jong. En ProWork, het Veen en Dokkum. We zullen even zien dat ze thuis binnen. Ik neem on van wel. We zien er hier bij de doorkrijgen kennen. Een goeie jongen. Maar is de dom een beetje hier nog? Nou, ik ben net zo goed op de camera, hè? Nou, maar dat hindert niet. Ik kijk net, maar ik moest ook. Nou, nee, dat... Ik ga een bloemke. Nou, wat mooi. Om ben door de Vrije Piraten en RTV NOF. Ja, zit ik nog wat lekkers bij. Nou, dankjewel. Zien dat je opjoen voor het bloemetje. Nou, wat bijzonder. En hast een idee van waar het best is? Nee, ik heb geen idee. Helemaal net. Nou, nee. Want we gingen te jaren kregen dat een Lietsen geboren is. Ja, dat klopt. Ja, Een wiekelin. Nee, Juster. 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 Oh, dat is nog recenter dan we dachten. Daarom dacht ik, ja, dan kom je met de camera. Hoor. Maar alles gaat goed? Ja, ik het heel goed. Mooi. Ja, super. Nou, dat wist ook iemand terug Hilde. Och, Ze jeetje, zei een bijzonder moment in vreemde tijd. Ja. En niks goed terug in, geen baby showers. En de kraamvisite is wat moeilijk. Ja, Nou, klopt. ze zijn, dan gaan ze wel even een bloemke verzinnen. En dat moest ze via u doen. Nou, dit is super. Zat we ben weer even. Ja, wat fijn. Nou, dat dachten dat we. is voor het eerst. Nou, hartstikke mooi. Daar ben ik Ja. blij om. Dus, Daar gaat het uiteindelijk om. ja, zag je, dat is super. Heel mooi. Nou, geniet ervan. Fijn.